Hallo! Hallo. Hey. Niet binnen! Oh! Binnen zonder het te vragen. Ja, Zelfs zonder te Je m'excuse. olifanten. Oh, dat heb ik Nee, ik heb dat gezegd. Grijp. Ik heb dat niet gezegd. Heb je Quirijn gezien? Quirijn! Wow. Cool. Die Quirijn, maar die Quirijn is al zat, die heeft 2 pintjes gedronken. 2 pintjes En heeft dan hij nog gedronken. verliezen met een papier. Ja, dat is juist. Hé? Maar nee, maar dat is... Quirijn, ik heb dat gezien, die heeft 2 pintjes gedronken en die Die is... stroom. Oh, hele weg. Hele weg, Quirijn. Die heeft zelfs al geen kots. Nee, niet gekotst. Dat kan niet aan. Quirijn is een zatlopje. Ja. Weet Die je heeft daar wat ik een er tegen les zeg? Weet je wat ik daar tegen zeg? Nee, Yves. Ik zal het zeggen, hè. Willen, Man, niet kunnen. maar niet kunnen. Dat is juist, Ja. dat is juist. Quirijn, dat is willen, maar niet kunnen. Is dat zo gelijk bij Mayfield? Dat was ook Ja, dat was willen, het. maar niet kunnen. Hij zoekt nog altijd een job als drummer in een band. Dus als iemand soms weet, een jobje voor Quirijn. Maar ik zou niet meer mijn band willen zijn. Ja, nee. Zo zaten Zaten. die kerel. Die Ja, die zo 2 puntjes, hè. Ja, 2 pintjes en... En dan met zijn stokjes bekken in het grond slaan. Ja, nee. Nee, ik moet er niet aan. Koen, die is het pas fel aan het gaan. Die is een Ja. berichten aan het sturen. Koen kaka? Koen Kaka, ja. Koen kaka, serieus? Ja. Hij zit berichten aan het sturen en Siggy had over zijn schouders gekeken en het kwam er hem voor dat hij een bericht stuurde naar iemand met daarin: ik hoop dat je nu niet jaloers bent, want als je jaloers bent, dan kom ik nu nog direct af. Ai ai. Als dat maar goed komt. Ja, zo zelfs. Ja, ik denk het niet hoor. Beste vrienden allemaal. Hoe zou het aflopen? Ja, Ik weet het niet. niet. Misschien in een volgende aflevering. Aflevering van Dikkie Dik. Dik. Dikkie Dik.